het sneeuwt. Althans, het heeft gesneeuwd. En niet zo'n beetje ook. Althans, hier in Noord-Holland en in het noorden. En het is koud en er is ijs. En er is alle reden om te gaan praten over koorts. Gek genoeg, want die koorts is ook weer gebleven. Dat heeft dan te maken met de Elfstedentocht. En we gaan met een aantal mensen praten. En één daarvan is de weerman der weermannen. Namelijk Piet Paulusma is hier aan tafel. Piet, zeg je zo uit je hoofd hoeveel graden het nu vriest? Ik ben uit Harlingen vertrokken met min 10 graden. En ik denk dat er plaatsen zijn waar het inmiddels misschien 15 of 16 graden onder nul is. Ja, en nu is het min 7 hier, geloof ik. Dus als je van Harlingen naar hier rijdt, dan ga je 3 graden binnen. Ja, het wordt bij mij 3 graden kouder daar in het noorden. Maar dat is ook logisch, want ik bedoel, als je hier in Amsterdam bent, ben je wel in de stad. Dus dat geeft automatisch meer warmte af. Goed, nou ja, het hoeft maar even te vriezen en dan raken we opgewonden. Althans, wij die van schaatsen houden. En als er iemand van schaatsen houdt, dan is het ook wel schaatshistoricus Marnix Koolhaas. Daar gaan we straks over praten met jou, Marnix, over het plezier van schaatsen. Maar ik weet eigenlijk niet of het voor u, Hein Dane, u bent thermofysioloog. Is het voor u ook opwindend als het kouder wordt? Denkt u dan, lekker, het gaat over mijn vak? Ja, dan heb ik extra interesse voor wat er allemaal gebeurt in de buitenwereld. Ja? Ja. Hoe koud moet het zijn, willen we bevriezen? Een mens bevriest niet heel snel. Nou, ik heb er wel eens eentje gezien, hoor. Ja, dat is nu 1 keer gebeurd, maar het gebeurt niet heel snel. Dan is er meestal iets aan de hand. Vaak is er alcohol in het spel. Want als er alcohol in het spel is, dan zijn we minder uitgerust in de kou. Dat gaat niet goed samen. We gaan minder rillen. Rillen is een heel goed beveiligingsmechanisme. En alcohol schakelt het rillen voor een heel groot gedeelte uit. Maar stel, ik loop geheel ontkleed de kou in. Moeten wij dit visueel... Ja, we dit allemaal probeer dat beeld even bij je te houden. Ja. Nou, dat hoeft niet, maar gaan we doen. Goed. Hoe koud is het dan, Ja, ik wil weten hoe koud... Hoe lang hou ik dat vol? Bij welke koude hou ik dat vol? Nou, als je naakt de kou nu in zou gaan bij ongeveer min 10 graden... dan is het probleem die je krijgt is koude voeten, koude handen. En daar zal eerst bevriezing optreden. Ja? Ja. En daarna, als je het heel lang doet, raak je onderkoeld. Maar stel dat Paul nu opstapt. Haalt hij dan het eind van de uitzending? Oh jawel. Ja. Dat is toch teleurstellend voor jou. Kom, laten we eerst naar de beelden gaan kijken van vandaag. Ja. I really can't stay. But baby, it's cold outside. I've got to go away. But baby, it's cold outside. The neighbors might think. What's in this drink? I wish I knew Your eyes are like how starlight to now. break the spell. I'll take your hat. Your hair looks swell. Het is een drama de wereld niet. Mind if I'm moving? At least I'm gonna say that I What's the tried. sense? Dames en heren, wij vinden de huidige overlast erg vervelend. Balen, balen, balen. Outside. Ja, dit laatste is geloof ik in Amsterdam, op de gracht. Piet Paulusma, is dit eigenlijk jouw lievelingsweer? Nou, nee, niet helemaal. Ik hou wel van winter. Koud weer, sneeuw ook wel. En daar hoort overlast bij. Maar ik heb wel eens het idee van 1 sneeuwbui en heel Nederland ligt plat. En zo simpel is het ook. Ja. En dat komt natuurlijk ook omdat er heel veel verkeer is. En het komt, ja, je zag het gisteren al aankomen dat het niet goed zou komen vandaag. Maar het hoort er wel bij. En ik denk, morgen genieten weer heel veel mensen van dat mooie witte landschap. Op een ijsbaantje schaatsen. Wat willen we nog meer? En dat is winter. Ja. Nou ja, goed, morgen gaat geloof ik de zon schijnen, hè? Ja, het is te hopen voor wel. Ja. Kijk, wat iedereen natuurlijk toch wil weten die ook maar enigszins geïnteresseerd is in schaatsen, dat blijken er toch jaarlijks altijd heel veel te zijn. Kan je nou morgen schaatsen of niet? En waar moet je, enig idee waar je op moet letten? Nee, het is in ieder geval zo, je kan niet het buitenwater, dus de vaarten, sloten, plassen, zijn totaal onbetrouwbaar. Want je ziet door de sneeuw niet waar het ijs dun is of waar het ijs sterker is. Dus eigenlijk moet je zeggen, hou je nou aan wat is uitgezet. De banen worden uitgezet door gemeenten of ijswegencentrales, zoals wij dat noemen. En als die de baan doorhebben, dan is het vertrouwd. En anders moet je gewoon op ijsbanen gaan schaatsen. Want we kunnen dit weekend op heel veel banen gewoon schaatsen. Ja. Maar het vriest hard. Je zei al dat het min 10 in Friesland is. Hoeveel centimeter ijs komt erbij op zo'n nacht? Hangt er helemaal vanaf, want nu ligt er sneeuw op. En die sneeuw die zorgt er natuurlijk wel voor dat die ijsaangroei wat minder snel gaat. Ja. Dus als de sneeuw er niet op ligt, dan zou ik zeggen van, dan moet je wel de gemiddelde temperatuur per dag nemen. Dus per 24 uur. Niet alleen naar de nachttemperatuur kijken. Want als het één momentje min 20 is en de andere momenten is het min 2 of 3 bij wijze van spreken, even
dan heeft het niet zoveel invloed. Maar goed, dan is het gemiddelde nu even -7 voor het gemak. Hoeveel komt er dan bij? Nou, dat kan zo tussen de 1,5, 2 centimeter zijn. Ja, Maar het hangt er ook vanaf hoe hard het waait, hoe het weer op zich is. Dus dat maakt nogal wat verschil. Maar met die sneeuw gaat het halveren. De eerste dagen. Meneer Dane, even over de kou gesproken. Zijn wij mensen, en het gaat niet over mij persoonlijk, maar wij mensen, ingesteld op kou? Nee, eigenlijk helemaal niet. Eigenlijk moet je de mens zien als een tropisch dier. Dan hoeft het dus nooit winter te worden. Nee, dat zou mooi zijn. Nou, met ons gedrag kunnen we het heel mooi compenseren. We trekken warme kleren aan. Maar als je kijkt